Als we letterkappers vergelijken met kalligrafen en typografen, dan kan je rustig stellen dat letterkappers van twee walletjes eten. Aan de ene kant doen ze precies hetzelfde als typografen. Ze tekenen hun ontwerp met een potlood. Alleen het verschil met een typograaf is dat die zijn ontwerp dan voor de eeuwigheid vastlegt in een mal of in een type, zoals dat heet. Aan de andere kant heb je dan de kalligrafen die de vrijheid hebben om met hun hand, dus het zwierigen van hun handschrift, er persoonlijke toetsen in te leggen. De beperking daar is dan wel weer dat de breedte van de pen de vorm van hun letters bepaalt. Letterkapper zit daar echt tussenin, omdat hij tot op het laatste ogenblik elke letter van heel zijn ontwerp kan aanpassen aan wat hij denkt te moeten doen. Gekapte letters hebben een hele typische eigenschap, namelijk dat ze driedimensionaal zijn, in tegenstelling tot letters die op een papier staan, drukletters, geschreven letters. Er zit een derde dimensie in, namelijk die van de diepte. En dat maakt, en daar zijn die letters ook speciaal voor ontworpen, dat ze een spel geven van licht en schaduw dat heel de dag door anders is. Hier in onze noordelijke contreien valt dat vaak soms wel wat tegen. Maar als je in Rome bent bijvoorbeeld en je kijkt daar naar de beletteringen op de bogen, de triomfbogen van de Romeinse keizers, dan is dat vaak toch wel heel mooi en spectaculair. Maar dan hebben ze daar ook meer dan 10 uur zon per dag. De toegenomen aandacht voor kunstambachten vormt een tegengewicht voor de massale en uniforme geproduceerde industriële producten. Neem nu bijvoorbeeld een cola blikje. We hebben het hele dagen in de hand, sommigen toch. Maar we hebben er nauwelijks achting voor. Juist omdat het zo massaal aanwezig is. En we gooien het gewoon weg alsof het niets is. Maar als je het even vasthoudt en je draait het rond en je bekijkt het, dan zit er best wel wat know-how en technologie en kennis in verwerkt. Maar daar hebben we geen respect meer voor, juist omdat het zo massaal is. En in dat opzicht vormt het letterkappen en de andere kunstambachten een tegengewicht voor al die massaal vervaardigde en industrieel vervaardigde producten waar wij ons mee omringen, maar waar we nauwelijks nog oog voor hebben. Een kunstambachtelijk vervaardigd artefact is uniek, vaak speciaal voor een klant gemaakt en het draagt de stempel van zijn maker. Het zijn allemaal dingen die je niet van industrieel vervaardigde producten kan zeggen. Zoals een acteur met zijn stem en zijn lichaam een tekst tot leven wekt, zo zie ik een letterkapper graag met letters bezig. Hij voegt iets toe van zichzelf door de layout, de textuur van de steen, de kleur, de vormgeving van de letters, om de betekenis van een tekst of van een woord een extra dimensie te geven.
hoe boeiend de techniek van het beitelen ook is, en veel mensen vinden dat fascinerend om ons bezig te horen, ik voel mij in de eerste plaats iemand die met taal en betekenis bezig is. En als ik door het vormgeven van een letterteken of van een tekst iets kan toevoegen aan de betekenis van een tekst, dan is voor mij de cirkel rond.